Het is opnieuw alle hens aan dek in de Zeeuwse ziekenhuizen. En voor het personeel is het meer dan ooit een uitputtingsslag. Ik vind het frustrerend en je merkt ook dat je de eerdere golven toch wel meer energie had om dat op te vangen. Om de schouders eronder te zetten met elkaar en dat nu een beetje uitzichtloos lijkt. En verder in het nieuws vandaag. Geen wachtlijsten meer in de Zeeuwse jeugdbescherming. En waarschuwing voor een phishingmail van de GGD. Goedenavond. De Zeeuwse ziekenhuizen zitten midden in de 5e coronagolf, die zwaarder is dan de vorige. En niet alleen vanwege het hoge aantal coronapatiënten, met vandaag weer een record met 66 patiënten in het ziekenhuis, maar ook omdat het personeel steeds meer moeite heeft om de stroom aan nieuwe patiënten bij te benen. De corona-afdeling van ziekenhuis ADRZ. Het is topdrukte. Patiënten blijven binnenstromen. Tientallen collega's van andere afdelingen zijn ingevlogen. We proberen dat met elkaar op te vangen, we proberen er voor elkaar te zijn. En de ene dag gaat dat beter dan de andere. Maar we proberen het door te gaan. Deze corona-afdeling is nog maar 3 weken geleden ingericht. Dagelijks wordt die uitgebreid. Ook nu weer komen er kamers bij. Het is voornamelijk ook dat aan- en uitkleden, wat het toch wel druk maakt. Je merkt ook een bepaalde afstand. Je wil ongeruste familie. Wil je natuurlijk toch ook, als het enigszins kan, geruststellen of informatie geven. Je merkt ook dat collega's binnen het team uitvallen door of COVID of herstellend van COVID. Dus dat maakt het inderdaad wel druk. Met deze patiënt gaat het langzaam beter, maar dat geldt niet voor iedereen. Een COVID-infectie kan grillig verlopen en dat maakt het werk hectisch. De typische COVID-patiënt kan binnen heel korte tijd heel ziek worden. En dan moet er ook gelijk actie worden ondernomen. En dat betekent soms naar de IC, maar ook niet voor alle patiënten. Niet iedereen komt ook meer op de IC. En dan is het ook een moeilijk bericht. Dat er ook patiënten plotseling overlijden hier. Dat klopt, heel veel. Per dienst kan je zomaar 5 patiënten echt aan de palliatieve zorg hebben. En dat is wel zwaar. Dat is zwaar. De stroom coronapatiënten kwam dit najaar eerder en sneller dan verwacht. Voor de ziekenhuizen is dit nu alweer de 5e golf. Frustrerend. Vind ik frustrerend. En je merkt ook dat je de eerdere golven toch wel meer energie had om dat op te vangen. Om de schouders eronder te zetten met elkaar. En dat nu een beetje uitzichtloos lijkt. Ik zeg niet dat dat het is. Maar dat je denkt, hoe lang moeten we dit nog volhouden? En het duurt ook al zo lang. Hè? Ik begrijp ook dat mensen terug willen naar het oude normaal. Maar dat is in het ziekenhuis nog niet de situatie op het moment. En we gaan naar verslaggever Ilja Tuning. Die staat bij het ADRZ in Goes. Ilja, we horen landelijk al praten over het naderen van fase 3. Ook wel bekend als code zwart. Hoe is de situatie in Zeeland? Nou, code zwart willen ze hier echt nog niet in de mond nemen. Dan gaat een ziekenhuis echt over op een soort oorlogssituatie. Maar de situatie is wel zo dat het bij tijd en wijle echt nijpend is. Zeeland is een corona-hotspot. Er komen tientallen nieuwe patiënten per week binnen. Vanuit hier gaan ook patiënten naar andere ziekenhuizen, naar ziekenhuizen in Rotterdam. Soms zelfs helemaal naar ziekenhuizen in het oosten van het land. Ja, als er in al die drukte dan patiënten zijn die ineens verslechteren, ineens naar de IC moeten en de IC ligt al vol. Ja, dat noemen ze hier geen code zwart, maar op dat soort momenten lijkt het er wel op. Ja, en wat voor gevolgen heeft deze drukte voor de reguliere gewone zorg? Ja, hier in Goes, in dit drukke ziekenhuis, is al de helft van alle geplande operaties uitgesteld en afgezegd. In Zorgzaam in Terneuzen is dat 20%. Dus dat betekent minder liesbreukoperaties, minder nieuwe knieën. De dringende, urgente zorg, de kankerbehandelingen bijvoorbeeld, die gaan wel gewoon door. Als die ook worden afgezegd, dan is het echt code zwart. En dat wil niemand. Hier zetten ze echt alles op alles om dat scenario te voorkomen. Ilja vanuit Goes, dank je wel.
De GGD waarschuwt voor een phishingmail die in omloop is, waarin ouderen worden opgeroepen om een boosterprik te halen. De mail leek op het eerste gezicht echt, want de geboortedatum van de ontvanger staat erin. Maar toen ging ik verder lezen en toen zag ik een aantal dingen die volgens mij toch een beetje merkwaardig waren. Zo moest er via een link nog bankgegevens worden ingevuld. En bovendien was er sprake van dat ik verplicht was zo snel mogelijk een afspraak te maken. Terwijl de prik helemaal niet verplicht is. Dus twijfelde Gert-Jan geen moment en trok aan de bel bij de fraude helpdesk. Ik kan me voorstellen dat ze nu inspelen op enerzijds angst van mensen en anderzijds het idee van fijn, ik ben aan de beurt voor die boosterprik. En dat is eigenlijk heel erg dat men daarop inspeelt. De GGD benadrukt dat de uitnodiging voor vaccinatie niet per mail komt en adviseert om de mail ongelezen weg te gooien. Het aantal besmettingen in de Zeeuwse verpleeghuizen komt voor de tweede week op rij boven de 100 uit. Afgelopen week zijn 115 bewoners besmet geraakt. In de gemeente Schouwen-Duiveland raakten de meeste verpleeghuisbewoners besmet, namelijk 23, gevolgd door Vlissingen en Middelburg. Appartementeigenaren van de flats aan de Nassaulaan in Middelburg zijn morrend akkoord gegaan met de renovatieplannen voor hun balkons. Die worden namelijk al een jaar ondersteund vanwege instortingsgevaar. Woongoed Middelburg, de voormalige eigenaar van de flats, betaalt ruim 80% van de rekening, maar wil van de eigenaren €1500 hebben. Een aantal eigenaren overweegt nu juridische stappen. Zij vinden dat Woongoed verantwoordelijk is, omdat hij al eerder iets aan de gebreken had kunnen doen. Of je nu dicht in de buurt woont of niet, je kunt er bijna niet omheen. Want vanuit de wijde omgeving is sinds gisteren een grote vlam te zien boven het fabrieksterrein van Douw in Terneuzen. De chemiereus is aan het afvakkelen vanwege een storing. Daardoor wordt overtollig product wat nog in de leiding en schoorsteen zit verbrand. Een woordvoerder verwacht dat het afvakkelen nog enkele dagen gaat duren, maar dat de overlast wel minder wordt. Eindelijk konden ze weer, dachten ze. En met goede moed drukten ze daarom 30.000 programmaboekjes. Maar de nieuwe coronamaatregelen gooiden roet in het eten. En nu zitten de theaters van Goes, Middelburg en Terneuzen met lege zalen en met nutteloze programmaboekjes die al bij de Zeeuwen in de bus ligt. Net voor de vorige persconferentie hebben we de druk even on hold gezet. Maar net voor de laatste persconferentie konden we dat niet meer doen. Dus hebben we gewoon gezegd, we gaan gewoon door. Het was niet anders. We balen dat het niet actueel meer is. Maar aan de andere kant zijn we wel blij dat de mensen wel kunnen kijken wat er tweede deelseizoen en van het voorjaar allemaal te doen is. En kunnen ze wel al gaan reserveren. Want de huidige maatregelen gelden voor 3 weken. En de theaters hopen dat ze daarna weer van start mogen. Wij kijken zeker verder. Wij hopen het programma per 19 december te hervatten. Dat is misschien een beetje idyllisch, maar ja, we blijven bezig. Ja, wat mogelijk is, zullen we alleszins blijven doen. En alle voorstellingen die tot 19 december zijn ingepland worden verplaatst of geannuleerd. En mensen met een kaartje voor één van deze voorstellingen krijgen hierover nog bericht van het theater. Werken met 300 man die allemaal een beter leven willen. Wim Hendriksen maakt het in de Zeelandhallen in Goes dagelijks mee als medewerker van het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers. Hendriksen is daar programmabegeleider. En met zijn team probeert hij de asielzoekers zo goed mogelijk te helpen. We zijn begonnen met alleenstaande minderjarige asielzoekers. En ja, zodoende ben ik eigenlijk blijven hangen. En ik doe het eigenlijk omdat ik het heel erg leuk vind om iets te kunnen betekenen voor de mensen. Ontspanning en lach te geven. Proberen een zo goed mogelijke tijd te bieden bij de COA die ze hebben. Op dit moment worden zo'n 300 mannen uit Syrië, Turkije en Jemen opgevangen. De mensen die hier zitten hebben toekomstperspectief in Nederland. We krijgen veel complimenten dat ze het fijn vinden dat we persoonlijk contact met ze zoeken. Het werk met de lach doen, het werk met energie doen. En dat in samenwerking met onze collega's van de beveiliging zorgt dat voor een goede beheersbare sfeer. 5 jaar geleden liep Hendriksen maar een paar dagen mee in Goes. Hij ziet wel een duidelijk verschil in opvang ten opzichte van toen. In de vorige noodopvang waren meer een soort van kamersachtig. En nu werken we met bedsteeën. De mensen hebben een bed, een gordijntje ervoor, een kast en een koelkast. En ja, dat biedt iets andere privacy dan voorheen. Minder privacy hebben ze. Dus dat is wel een groot verschil met de opvang 5 jaar geleden. Vluchtelingen praten af en toe ook wel eens over wat ze hebben meegemaakt. We krijgen inderdaad wel eens verhalen te horen van mensen die hun ei kwijt willen. Of waarbij we van luisterend oor aanbieden. Ja, schrijnend? Ja, zeker. Er zitten schrijnende verhalen tussen. Ja, wat doet dat dan met je? Met mij persoonlijk, ik heb het van mezelf leren af te zetten.
Maar ook door er goed over te praten in het team, met leidinggevenden. Dus dat maakt het voor jezelf dat je het al kwijtraakt voordat je naar huis gaat. Ja. Hendriksen is getrouwd met een voormalige vluchteling uit Syrië, waardoor hij de verhalen wel beter kan begrijpen. Ik heb zelf wel meer inzicht gekregen over hun, de manier hoe ze hier naar Nederland zijn gekomen. Meer inzicht over de cultuur, de Syrische cultuur. Dus ja, wat dat betreft heeft dat voor mij persoonlijk al meer opgeleverd. De wachtlijst voor hulp van jeugdbescherming in Zeeland is weggewerkt. Dat zegt althans JB West, de organisatie die dit jaar de noodlijdende jeugdbeschermer Intervens heeft overgenomen. Als mensen nu aankloppen, kunnen ze direct hulp krijgen. Op dit moment lukt het om alle gezinnen die bij ons binnenkomen, om die ook te kunnen gaan begeleiden. En ik denk dat dat voor nu een mooi resultaat is. Er zijn dus geen wachtlijsten. Op dit moment zijn er bij Jeugdbescherming West-Zeeland geen wachtlijsten. Dus dat betekent dat er altijd een jeugdbeschermer is voor deze gezinnen. JB West is sinds een half jaar de baas van de jeugdbescherming in Zeeland. De jeugdbescherming staat al jaren enorm onder druk. Wachtlijsten en te weinig jeugdbeschermers. Gemeente stopte eind vorig jaar met geld geven aan Intervens, toen nog de jeugdbeschermingsorganisatie van Zeeland. Ze vonden de organisatie te duur en inefficiënt. Medewerkers voor de actie voor behoud. Aan hoop gedoe en landelijke bemoeienis nam JB West het over. Voor een omzet van 7 miljoen euro per jaar. De nieuwe bazen kiezen voor nu voor rust voor de jeugdbeschermers en investeringen. Nou, ik denk dat we heel trots op mogen zijn dat we de medewerkers die nu in de organisatie zijn goed kunnen behouden. Dat ze ook duidelijk aan hebben gegeven waar ze op geschoold willen worden. En we zijn ook die scholing nu aan het doen, dus dat vinden ze eigenlijk wel heel fijn. De prioriteit vanuit Den Haag voor de komende tijd: inzetten op werving van nieuw personeel. Er komt een campagne online en met billboards om 10 tot 15 nieuwe jeugdbeschermers te werven. Die liggen niet voor het oprapen. We hebben ook veel contacten met de Hogeschool Zeeland om te kijken stagiaires en doorstromen. Kunnen we in een opleiding dingen combineren. En we zoeken natuurlijk ook gewoon ervaren jeugdbeschermers die we zeggen: kom weer terug op het nest. Er is weer continuïteit, er staat weer een mooie organisatie. Dus we vissen in heel veel verschillende vijvertjes. En aangeschoven is verslaggever Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, we hoorden net, geen wachtlijsten meer. Zijn daarmee alle problemen opgelost? Nee, het is eigenlijk nog heel fragiel. Hè? Je hoorde het ook al in het filmpje. Op zoek gaan naar 10 tot 15 nieuwe medewerkers. Ja, die liggen niet voor het oprapen. En wat je ook niet moet vergeten, die jeugdbeschermer die bepaalt alleen binnen het gezin welke zorg er nodig is. En dan krijg je weer met allerlei andere organisaties te maken, zoals bijvoorbeeld Emergis en Juvent. Ja, en die kampen natuurlijk soms ook met personeelstekorten en wachtlijsten. Ja, hoe gaat dat nu verder dan in de jeugdzorg? Nou, dat er geen wachtlijst nu is natuurlijk al een heel mooi begin. De volgende stap is inderdaad: kunnen ze die 10 tot 15 mensen vinden en kunnen ze die ook vasthouden? Want dat is zwaar werk. Hè? Er wordt ook wel gesproken over de IC van de jeugdzorg. Dus dat wordt natuurlijk spannend. Je moet ook niet vergeten, het gaat hier om 600 Zeeuwse kinderen die hiermee te maken krijgen. Dus het is wachten of die campagne aanslaat. Afwachten dus. Marieke, dank je wel. November is afgesloten met nog maar eens een keer regen in alle soorten en maten. En de komende dagen blijft het ook niet bepaald droog en ook niet windstil. Want vannacht gaat het harder waaien vanuit het zuidwesten en staat er morgen aan de kust windkracht 7 tot 8. Met van tijd tot tijd buien met kans ook op zware windstoten bij maximaal 10 graden. Kortom, herfst. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een fijne avond.